Straight to the top, never going down, don't wait for the drop. Goeiemiddag vanuit de Pakkelsdorp, de George. Waar Grootbrak dan natuurlijk vandaag krachten meet samen met die huidige kampioen. Dit is Evergreens natuurlijk. Hier van Pakkelsdorp. Wat een trotse gevolg heeft hulle net hier zo. Nee. Een veld wat stampvol lijkt naar sprankelende rugby. Dit is een goede dag voor rugby. Atmosfeer is briljant. So ons zien uit naar een groot wedstrijd waar Evergreens dan krachten meet samen met Grootbrak Rivier. Samen met mij heb ik vandaag onze technische africhter voor die A-span. Dit is meneer Bennett Geertse. Bennett, baie dankie en welkom hier zo bij dit programma. Bennett, zeg over mij vandaag. Je weet natuurlijk, dat is een baie belangrijke wedstrijd wat ons vandaag zo in Pakkelsdorp heeft. Thuisvoordeel van die skare, je weet natuurlijk. So, Klipper, goede spannen. Eerste op die punten leer, Brak derde. Wat denk je van die wedstrijd wat vandaag aan plaats is? De Kruger is een wedstrijd dat al lang in afwachting was. Vandaag is het natuurlijk de tafel is gedekt voor een grote. Het enige belangrijke voor de dagse wedstrijd is Eentje, breng me eentje, sorry. Bennett zegt dat voor mij is hij niet speciaal, misschien naar die spannen voor je weet natuurlijk, aan het einde van de dag is Evergreens ook nog steeds veel baie gevaarlijk. Iets wat die span of de coaches, de les coaches naar de gamekeeper doen? Thuisvoordeel is altijd in de thuispunt. Maar ook natuurlijk bij gezegd is die achttallen. Dat is waar alles begint. En de vloer in het wit brak de achttal. We gaan helemaal staan. Vandaag in een Evergreens achttal. Dan die Evergreens kan opgekomen in een grotere achttal als Brakse. Zoals we de volgende 84 naar 80 minuten zullen zien hoe daar tegen elkaar opgeweerd wordt. Ja, maar iets zoals ik terecht zei, Bennett Geertse, ja, dat is onze technische oud, dat is die man wat zit plannen beraam en iets meer. Hij wil niet te veel uitbreiden wat vandaag gaan gebeuren. Maar ik denk in de wedstrijd moet hij klinisch benaderd worden. Bennett vandaag? Baie klinisch, zoals je zei, we willen niet te veel weggeven. We willen een paar artikels in plek tussen voor vandaag. Dat wat op die veld te doen was, die naar die veld te brengen. Ja, zij Bennett dan natuurlijk baie dankie Bennett, onze technische adviseur voor die A-span van Grootbrak Rivier. En baie dankie dat jullie onderhoud met ons wordt voeren. Van mijn kant af, uit Pakkelsdorp. Ik zie jullie later. Straight to the top, never going down, don't wait for the drop.